We zijn weer een stuk stroomafwaarts gelopen van de Vlootbeek, nu stromend door het landgoed Roosendaal. Van de landbouw die in vroegere tijden plaatsvond, is weinig meer te zien. We zagen een vlootbeek met weinig water. We zagen een vlootbeek zonder water. En hier zien we dat er weer veel water in staat. We staan dus weer een stuk stroomafwaarts dan. Als je het kasteel voorbij gaat en je gaat verder stroomafwaarts, dan komt de Pepinusbeek bij de Vloobeek. En die Vloobeek met de Pepinus aanvoer, die stroomt verder naar beneden. En doordat hij verder naar beneden loopt, krijgt hij en nog water uit de omgeving. Maar hij krijgt ook nog het water wat hoger van de Pepinusbeek afkomt. En dat is de reden dat hier nu wel weer voldoende water in deze Vloobeek staat. Ik zie hier weinig landbouw. Wij hebben, nadat daar op een gegeven moment het water afgelaten werd, bleek dat er enorm veel veen in die moerassen stond. Dus al die terreinen zijn allemaal verveend of ontveend. Het veen is verkocht. Het is op een gegeven moment in de handel weggegaan. Ja. Dus er bleef wel een voedselrijke bodem over. En op die plekken die zijn geschikt gemaakt voor de landbouw. En precies op de overgang van nat en droog zijn er een aantal boerderijen. Al vrij snel na die ontginning zijn die hier neergelegd. We hebben hier de Koningshof liggen achter ons. En een eindje verderop hebben we de Herenhof liggen. Maar de zware, intensieve landbouw hebben wij hier weer verlaten. En we zijn hier nou in ieder geval te proberen om hier wat weer meer bloemrijke weilanden te laten ontstaan. Zo te zien lukt dat wel, hè? Ja, we doen ons best. Maar dat betekent niet dat het overal topbloemen zijn. Maar in het voorjaar zie je nu dat het prachtige gele bloemen worden van paardenbloemen. We hebben rond de boerderij hebben wij prachtige boomgaarden weer hersteld. Zoals we dat vroeger ook gevonden hebben. We hebben ook nog weer wat oude structuur hebben we hier hersteld. Van houtwallen, zodat we hier het landschap toch weer wat kleinschaliger gemaakt hebben. Die kant uit. We lopen die kant op. Kijk wel uit, hè? Voorzichtig zijn, lekker braaf. Dit is de houtwal. Ja, dit noem ik de houtwal. Ja, een stel struiken. Een stel struiken die op een rij staan en die eigenlijk een afbakening in het landschap weergeven. We hebben hier een aantal jaren geleden het zware intensieve landbouwwereld verlaten. Dat betekent dat wij op oude kaarten hebben zitten zoeken van hoe zag het landschap heel vroeger eruit. En dan praten we weer na die ontginning van die Vloobeek. Mm-hmm. En wat zie je? Dan kwam je hier ook oude houtwallen tegen. En die werden vaak gebruikt om vee te keren. En die hebben wij hier opnieuw aangelegd. En die staan nu in het voorjaar bijna in bloei. De soorten die er overigens in zitten, die zijn wel ook geschikt om vee te keren. Denk aan een meidoorn met prikkels eraan. Denk aan een sleedoorn. Dan hebben we ook andere soorten die ook fantastisch zijn voor ook het herbergen van een vogel. Als je goed kijkt achter mij, dan zie je dat er een enorme ruimte is. En zowel links als rechts van de houtwal ook ruimte voor een haas, een konijn, een muis, etc. Waardoor ze toch hier een leefgebiedje hebben. De Vlootbeek is overal gegraven, maar hier hebben ze extra hard moeten zweten, hè? Ja, hier hebben ze inderdaad hard gezweten. We komen hier eigenlijk uit het Rijgersbroek. We gaan hier door de Stuifwal heen richting het Roosendaal. En zoals je weet is hij helemaal met handje gegraven. Door soldaten. Maar als je door zo'n bult heen moet gaan, dan is het toch echt wel zweten geblazen. Maar ja, ze hoefden niet te vechten. Ze hoefden gelukkig niet meer te vechten. Waar gaat u nu naartoe, de Vlootbeek? De Vlootbeek die gaat nu door het Roosendaal heen. Vervolgens komt hij onder de A73 door, komt richting Linnen. En uiteindelijk verdwijnt hij in de Maas. In Moedermaas. In Moedermaas.